Je moet op zich naar de pluim zeggen. Of mijn oren worden in het Fries de ploem zeggen. We staan bij een sompengebied, de Rotte gemeente. Waar moet het ziekje? Je moet het ziekje weer het water. Nou is je een protte water in de Rotte gemeente, maar hij stiert, de plant zit vooral in het water. Hij stiert ook wel wat in de moerassen, maar vooral bij stilstaand water, net al te stromend water, dat is hem fine. Stilstaand water, is het dan een plant die het opkomt uit het verland? Had er wel mee te maken zien, met het proces van water naar loon. Maar het is een hele bijzondere plant. Hij is prachtig om te zien. Hij kan in maaien bloeien, maar ik bij de winter is er heel mooi. En je moet vooral een plakje zien bij meerdere stenen. Want dan ben je op een heel mooi plakje in dit gebied. Hij is heel kenmerkend, want een serre dat is eigenlijk een gersoort. En eigenlijk ben die al je heel kenmerkend, zijn driekanten stengel. En dat had deze ik. Driekanten stengel, heel duidelijk herkenbaar. En van binnen, de binnenkant van de stengel is wat gledig. Aan de bovenkant wat droevig. Maar vooral een heugige plant, stilstaand water. Ik geloof net dat ik hier al in een goede omjouwing ben om het te vinden. Want ik zit hier eindje in een sompenbosk. En dan is de verlanding, dus het feit dat het van water naar Loanta gaat, is hier al wat te vier. Ik zie ruit, ik zie gewoon wat mos op de bjem. Maar we moeten denk ik even wat verder het gebied in, op zoek naar een plak waar het nog wat iepener is en waar de verlanding nog wat minder vier is of op een orenwijze gebeurt. Dus moeten we even door het bos gaan, op zoek naar een iepenstik en zien of we daar deze zeggen vinden kunnen. Ik ben best wel een soort natuurleefhabers die vooral interesse hebben in beesten, in vogels, het beweegt. Maar die planten vooruit, onder andere de mossen hier naast het paad. Maar ik hoor de planten, als je ze van dichtbij besjuggen en wat groter maakt, dan is het best een hele mooie vooruit. Zie maar. Het is voor de verhoring een keer slagen. Ik heb ze gevonden. Deze zeggen soort hier langs de oever van de Schenen. Daar is het. Hallo. Hallo. Goedemiddag. Wie heb ik hier het genoegen? Nienke. Nienke. En Jolanda. Nienke en Jolanda. Hebben jullie ooit eens van de pluim zeggen of de plom zeggen gehoord? Nee, nog nooit. Nog nooit? Nee. Is geen idee hoe het eruit ziet? Nee, geen idee. Nee. Oké. Kijk eens naar de Schenen. Zie je die grote pluim, grote bollen met gras en riet? Hier? Dat is het. Oh, echt? Ik dacht, nou komt er iets heel Ik dacht, het is spectaculairs. een beestje. Ja. Het is gewoon een plant. Oh. Nou, prachtig. Zou dit een wijze kennen? Dit binnen ze, keurig op een riga. Prachtig beeld, hè? Nou, heb ik een aantal opdrachten gehad waarbij ik er net in slagen om te vinden waar ik naar zocht. Dit keer is het wel slagen. Dat is weer een joegij moment voor mij. Best wat tevreden noem je? Ik ben heel tevreden. De opdracht die net zo heel moeilijk. Maar ik ga me opzettelijk jong, wat een hele protte meisje vragen. Als je over december langs varen, wat voor plant is dat? Een hele protte ken hem net. Nou, ik denk die jou ook wel mij. Maar het is een prachtige plant. Dankjewel. Dit wie de Natuurdetective op met de volgende aflevering.